Ja, goedemorgen allemaal en welkom inderdaad bij dit webinar met de BRO De Diepte In. Dit webinar is eigenlijk een opvolging van een webinar die wij in september hebben georganiseerd in samenwerking met TNO en het ministerie van Binnenlandse Zaken. Daarin hebben we een blik geworpen op de toegevoegde waarde van de BRO. En naar aanleiding van dat webinar kwamen vragen naar boven van de deelnemers. Dus of er iets meer van ArcGIS worden laten zien. Dus we hebben daaraan aan die oproep gehoor gegeven en dus een technisch inhoudelijk webinar georganiseerd. En dat is waar we vandaag zijn. Voor 2021... kunnen we ook nog een webinar organiseren. En de vraag die komt straks ook aan jullie van hebben jullie input of suggesties voor iets waar jullie nog antwoorden op zouden willen, dan kunnen we daar verder mee aan de slag. Dus aan het eind van dit webinar zal er een poll plaatsvinden met wat vragen. Nou, mijn naam is Marleen Mulder. Ik werk precies vandaag 4 jaar voor Esri in het team van Product Consultants. En wij houden ons bezig met de nieuwste softwareontwikkelingen. En geven demo's, presentaties om anderen te inspireren en te informeren. Mijn webcam nog even aan. Kunnen jullie mij ook zien? Goed, dus mijn specialisme is 3D-GIS. Ik hou me dus bezig. Ik hoor het echt. Oké, zo is beter. Sorry hoor. Ik werk dus in het team van Product Consultants. En we houden ons dus bezig met de nieuwe softwareontwikkelingen. 3D-GIS, daar hou ik me veel mee bezig. Dus vandaar dat de BRO ook een onderwerp is waar ik me veel mee bezig hou. En ik zit hier samen vandaag met Maarten. Maarten, zou jij even kunnen voorstellen? Jazeker. Sorry voor de echo. Goedemorgen allemaal. Dankjewel, Marleen. Ik ben Maarten Lange, vierdejaars student aarde-economie aan de VU in Amsterdam. En ik loop sinds september stage bij Esri. En ik voor de BRO ook echt. Dus ik ben bezig met de visualisaties van de BRO-data. En probeer dit eigenlijk ook voor de... Ik vind het hartstikke leuk om zeg maar, deze kennis over te brengen aan mensen die daar geen specialisme in hebben. Dus ja, dat vind ik hartstikke leuk en daar zijn we nu hard mee bezig. Dus leuk dat ik mee mag doen aan dit webinar. Dankjewel. Oké, dan heb ik hier de agenda van dit webinar voor mij. Ik zal beginnen met een korte introductie van die ondergrond als basisregistratie. Dan zal Maarten ons meenemen in eigenlijk het overzicht van de data die op dit moment in de BRO zit en hoe je die in ArcGIS kunt gebruiken. Ik geef een overzicht van het materiaal dat we als Esri Nederland aanbieden om dus ermee aan de slag te gaan. En daarna laat ik ook in wat demo's wat meer dus de technisch inhoudelijke details zien van hoe doe je dat nu eigenlijk. Het is wel zo dat de stappen die ik neem, die zijn ook in de tutorials beschreven die we dus aanbieden. Dan heb ik vast de verwachtingen daarmee geschept, hopelijk. Ik zal het webinar afsluiten met nog wat overzicht van wat je precies nodig hebt qua hardware, software, wat er verder voor de BRO op het programma staat en nog wat links die je als naslagwerk kunt gebruiken. De ondergrond als basisregistratie. Nou, de BRO, dat staat dus voor basisregistratie ondergrond. Dit is sinds 2015 wettelijk vastgelegd, dus een verplichte registratie geworden. Net als andere landelijke voorziening elementen zoals de BAG, de BGT, waar jullie waarschijnlijk wel bekend mee zijn. Het is dus verplicht voor gemeenten, provincies, waterschappen en Rijkswaterstaat en het ministerie van Binnenlandse Zaken om dus die informatie van de ondergrond te registreren, maar ook te gebruiken in projecten. Het is dus een centrale plek voor het aanleveren en afnemen van data.
De dataregistratie die is eigenlijk in verschillende tranches opgedeeld. En op dit moment zijn de eerste twee tranches zijn afgerond. Dus die zijn officieel opgenomen in de registratie. En tranche 3 en 4 staan ons dus de komende tijd te wachten. En in het BRO-loket kunnen we deze data raadplegen. Dus van die eerste twee tranches. En hier zo ook de data van de andere tranches straks beschikbaar komen in de toekomst. En Maarten gaat ons zo meenemen in de storymap die hij heeft gemaakt, waarin overzicht wordt gegeven van alle data die in de BRO dus op dit moment in tranche 1 en 2 zit. En hoe je dat in de ArcGIS kunt gebruiken. Dus Maarten, zou jij het scherm weer overnemen? Jazeker. Nou, de reden waarom ik dit wil laten zien in een storymap is omdat het een mooie manier is om tekst plus kaarten, taartjes, mooi weer te geven in goede informatiebron. Dus ik wil jullie graag meenemen in mijn storymap. Deze zal in de loop van volgende week ook gepubliceerd worden en met jullie gedeeld worden. Hartstikke leuk. Laten we even doorgaan naar tranche 1, want momenteel zitten dus tranche 1 en 2 zijn in de BRO opgenomen. En ik wil jullie ook vooral laten zien wat wij met onze software kunnen. En deze data uit het BRO-loket laten weergeven. Er zitten drie registratieobjecten in de tranche 1. De grondwaterputten, de bodemkundige boormonsterbeschrijvingen en de geotechnische sondeeronderzoeken. En de grondwaterputten en de sondeeronderzoeker, die zijn ook dik gedrukt. Die kunnen wij in onze software mooi weergeven. Grondwatermonitoringsputten zijn grondwaterputten, zoals het al zegt, waarbij je de grondwaterstand en de grondwaterkwaliteit moet opnemen. In tranche 1 zijn de plekken van deze putten gepubliceerd. En kunnen wij dit dus ook laten zien in ArcGIS. Ik pak bijvoorbeeld deze put, daar kan ik op klikken. En deze data is allemaal meegenomen in het BRO-loket. En kunnen wij bijvoorbeeld zien hoe diep die gaat en waar die ligt. Ook heb ik een link toegevoegd. Hierin kunnen wij filterstelling, zoals dat heet, downloaden en weergeven. En dan kunt u zien hoe diep de put precies is en hoe dat in zijn werk gaat. Er zitten een aantal zogenoemde beschrijvingen en analyses ook in de BRO. Helaas, deze zijn erg belangrijk voor de standaardisatie van de gegevens. Dan kun je je voorstellen dat als de een naar de grond kijkt, dat hij wat anders ziet dan de ander. Dus het is belangrijk dat we daar in Nederland hetzelfde naar kijken. Deze kunnen we niet per se weergeven in ArcGIS, maar in platform. Maar zijn dus wel erg belangrijk en zijn hier uitgelegd. Dan komen we bij het derde punt, de geotechnische sondeeronderzoeken. Dit zijn bodemonderzoeken die gemaakt worden door middel van een zonde de grond in te sturen en de druk te meten en de plakkerigheid, zoals dat dan noemt, heet. Deze sonderingen kunnen we mooi weergeven in ArcGIS Pro. Hier bij de pijltjes zijn een aantal sonderingen weergegeven. En daar kunnen we mooi op inzoomen. Deze zijn ook interactief. Hierbij zijn de kleuren toegepast die dus bij deze standaardisaties van toepassing zijn. En hier ziet u nog wat meer informatie hoe diep het ligt en wat voor soort grondsoort het is. Dan zijn we aangekomen bij tranche 2. Deze tranche bestaat uit ook weer drie bodemonderzoek registratieobjecten. Zijn dus wel belangrijk voor de standaardisatie, maar niet kunnen we helaas niet weergeven in ArcGIS. Wel zijn er vijf modellen, Geotop, Digitaal Geologisch Model, oftewel DGM, het Hydrologisch Model, RegIS 2, de Geomorfologische Kaart en de Bodemkaart. En deze kunnen we heel mooi weergeven. Ik scroll even door. Dit kunt u verder allemaal teruglezen de volgende keer als u mijn stormmap opent.
Dan zijn we aangekomen bij Geotop. Dit is een model gemaakt door TNO. Dit model bestrijkt, ja, zoals je hier kunt zien, West-Nederland, Noord-Nederland en Brabant. En laat zien, is een model over wat voor soort ondergrond daar ligt. Dit is gemaakt met behulp van 430.000 boringen. Is daarmee, zeg maar, wat er tussen ligt, een soort van gemodelleerd. Er zijn twee dingen die we hiervan kunnen laten zien in ArcGIS. De geotopboringen, dat zijn de specifieke boringen die u dus kunt downloaden van PRO-loket. En de voxels. En voxels zijn een 3D-bestand. Dat bestaat uit allemaal, zoals ik het noem, Lego-blokjes. En op die manier kan je dus ook de diepte in kijken en zien hoe de grond is opgebouwd. Dat laat ik zo meteen zien. Eerst zijn we aangekomen bij de boringen. Hier heb ik een aantal boringen gepakt bij de vecht. Als we hierop inzoomen, kunnen we de stratigrafie zien. En kunnen we ook zien, de stratigrafie houdt ook de grondsoort in. Deze kunnen we ook weer openen. Dus inzien wat voor grond waar ligt. Verder kunnen we ook de lithografie zien. Dit is belangrijk voor bijvoorbeeld bepaalde formaties, zoals dat dan heet. Heeft weer bepaalde eigenschappen. En die data is ook opgenomen in de WRO en kunnen we dus ook visualiseren. Dan zijn we aangekomen bij het voxelmodel. Zoals u hier kunt zien, bestaat het voxelmodel uit allemaal voxels. En lego blokjes. En we hebben hier in het blauw de vecht weergegeven. We hebben gekeken naar wat voor grondsel daar precies onder zit en wat het model dus aangeeft. Bruin is veen, groen is klei en het grijs antropogeen en het geel is zand. Dat is wel handig om te weten. Hieruit kunnen we een mooie doorsnede maken. Dit kan met ArcGIS Pro. Kunnen we dus beter inzien wat voor grondsel er precies onder de vecht ligt. Verder kan je dit ook doen voor een bepaalde andere grondsoort. Die kun je eruit halen. Dus in dit geval heb ik dat voor klein gedaan. En dan kan je hydrologische vraagstukken hier bijvoorbeeld verder mee oplossen. Dan zijn we aangekomen bij het digitaal geologisch model, oftewel DGM. Dit is een wat groter model dan Geotop. Geotop bestrijkt alleen de eerste 50 meter van de ondergrond en DGM gaat tot 500 meter, soms wel verder. En ik heb hier even een doorsnede gepakt van het WRO-loket. U kunt hier op de geologische eenheden zien wat bestaat uit zogenoemde formaties. Deze formaties bestaan uit een aantal achtereenvolgende grondlagen die overal of op heel veel plekken in Nederland terug te vinden zijn. Daarbij wil ik graag ook verder gaan met het hydrologisch model, want dat is een uitbreiding op het DGM. Dit bestaat ook weer uit voxels. En dat is mogelijk om weer te geven in ArcGIS. In een 3D-model. Kijk, je ziet hier dat er veel overeenkomsten zijn met DGM. Maar dat er toch nog wat bruinere laagjes tussen zitten. Dit zijn een paar kleilagen. Wat dus belangrijk is voor hydrologische vraagstukken. Hier heb ik het regismodel gevisualiseerd voor de gemeente Groningen. We kunnen hierop inzoomen. En dan kunnen we inzien hoe dit is. U kunt er ook, net zoals ik net bij de vecht heb laten zien, doorsneden maken hiervan. Verder ook bekijken wat voor soort het is en hoe diep het ligt. Op deze manier kan je meer inzicht krijgen in bepaalde vraagstukken. En daarnaast gewoon een mooie visualisatie. De geomorfologische kaart. Dat is een kaart die het relief, de genezen, oftewel het ontstaan van het landschap, en de ouderdom van heel Nederland laten zien. Deze kaart is nog iets bijzonderder gemaakt, want SGI Content heeft hier de AHN aan toege,
aan toegevoegd met de functie Layer Blending. Dit houdt dus in dat je mooi hier ook de heuvels kan zien. Deze kaart is ook interactief. Wat dus inhoudt dat als ik hier bijvoorbeeld op het rode klik, zien we eerst de hoogte. Dan kunnen we doorklikken. En dan kan je dus zien wat voor verdere data er in de kaart zit. Dan zijn we aangekomen bij de laatste model. Dat is de bodemkaart. Dit is weer een kaart voor heel Nederland. Dit is een kaart die de eerste 1,20 meter laat zien. En is belangrijk voor ruimtelijke vraagstukken. En laat zien wat voor bodem het is. Er zijn heel veel soorten bodems. Je kunt dus zien heel veel soorten kleurtjes. En deze kaart is dus ook mooi interactief gemaakt. Wat dus het voordeel geeft dat u snel kunt inzien wat voor soort grond of bodem het is. Hier zien we bijvoorbeeld dat het zeekleigronden bevat. En deze kaart kan u helpen bij ruimtelijke vraagstukken en ook hydrologische vraagstukken bijvoorbeeld. Goed, dan heb ik hier als laatst nog even een link gemaakt naar het BRO-loket. Daar kunt u verder veel meer informatie vinden. En dan wil ik u hartelijk bedanken en het woord weer teruggeven aan Marlijn. Ja, super, dank je Maarten. Ik zal mijn scherm weer delen, die jullie als goed nu zien. Nou, dat was een heel helder overzicht dus van de data die op dit moment in die basisregistratie van ondergrond zit. En ik zal verder gaan met het overzicht van wat we dus bij Esri Nederland aanbieden. We hebben op het moment dus die geomorfologische kaart en de bodemkaart als service die u kunt gebruiken door heel het platform, dus de desktop, maar ook de webapplicaties. En we hebben dus een aantal how-to's beschikbaar gesteld die het u makkelijker maken om te werken met de BRO-data. Dus dat geldt voor de geotechnische sonderingen, de geotopboringen en de geotopvoxels. En er zitten ook tools bij die how-to's, waardoor het dus makkelijker wordt om die data in te laden. Maar dat is wat ik zo meteen aan jullie zal gaan laten zien. En waar vind je al deze content? Dat is onder andere in deze groep in ArcGIS Online te vinden. Dus de BRO, basisregistratie ondergrond groep. En daar vind je eigenlijk alle BRO gerelateerde content terug. Marleen, ik ga je even onderbreken, want er zijn mensen die aangeven dat ze jouw scherm niet zien. Dus als we hem eerst eventjes weer... Kan je hem ontkoppelen? Dan zeg maar niet meer delen en dan proberen we het nog een keertje opnieuw. Ik zie het wel. Waiting to view Maarten de Lange's screen. Heeft men aan. Doe hem nog even één keertje naar Maarten. Terug naar je storymap en dan weer naar Marleen. Ik zie Maarten. Ik krijg bevestiging. Maarten moet eruit. Ik krijg een tip van iemand. F5 doet wonderen. Als je zit te kijken in de webomgeving. Oké, ik krijg bevestiging dat het nu in beeld is. Yes. Ja? Oké, super. Dan ga ik weer door. Ja, het is wel belangrijk dat iedereen mijn scherm kan zien. Goed, ja, dan zou ik van start gaan met de demo's. En ik heb dus de volgende onderwerpen daarvoor op het programma staan. Dus de geotechnische sonderingen, de geotopboringen en die voxels. Dus eigenlijk de onderwerpen waar we dus ook die tutorials voor aanbieden. En ik zal daar stuk voor stuk even bij stilstaan. Ik heb ook voor alle drie zo'n slide met veel tekst. Die ga ik niet allemaal voorlezen, maar ik wil daaruit bepaalde dingen uitlichten. Dus onder andere... wat die how-to precies bevat. Dus in dit geval de geotechnische sonderingen. Bevat een instructiedocument, een add-in,
waarmee je dus de data kunt inladen in ArcGIS Pro. Want de brondata die je downloadt vanaf het bureauloket, dat zijn GEF en XML bestanden. En die worden in een zipbestand geleverd en die kun je dus met die add-in direct inlezen. Daarnaast zit er een symbology layer file bij om dus die boring ook een 3D visualisatie mee te geven. En deze is gebaseerd op de Robertson klassificatie. Voor deze how-to heb je ArcGIS Pro nodig. En mocht je de resultaten willen publiceren naar ArcGIS Online, dan heb je ook de 3D Analyst extensie nodig. Ja, er is hier een link naar die how-to. Dus daar kun je alles vinden. Maar ik zal jullie eigenlijk stap voor stap even laten zien hoe je daar nu mee aan de slag gaat. We zien hier dus waar je die how-to kunt downloaden. En in die how-to zitten verschillende onderdelen. Dus je ziet hier, als ik hem open. Dus die add-in die je vanuit hier kunt installeren. Een PDF-bestand, een layer file en een geodatabase. En die is van belang, omdat hier een bepaalde structuur in zit die nodig is om dus die add-in tool mee uit te voeren. Maar daar komen we zo. De volgende stap is om de data te downloaden. Nou, dat doe je vanaf het bureauloket. Je kunt hier dus de ondergrondgegevens bekijken, maar ook downloaden. Dus, nou, de geotechnische sondering die zit onder het bodem- en grondonderzoek. En je kunt dus een bepaald gebied inzoomen. En dan zie je dat je hier dus alleen de geotechnische sonderingen kunt filteren. En met behulp van deze selectietool zou ik dus een bepaald gebied kunnen selecteren. En die geotechnische sondering op deze manier aanvragen. Dus je vult je e-mailadres in en er wordt dus een gezipte folder dan naar je toegestuurd. Dus dat is eigenlijk hoe dat in zijn werk gaat. Nou, ik switch naar ArcGIS Pro om dan de volgende stappen te laten zien. Dus als je die add-in installeert, komt er een tab hierbovenin waarmee je dus die bureaudata kunt importeren. Ligt eraan, want ik zal nu nog die geodatabase eerst toevoegen. Maar als je dat dus nog niet hebt gedaan, dan is dat dus slim om nu te doen. En ik zal even checken of er data in zit. Want het is de bedoeling dat die leeg is. Ja. Oké, heel goed. Dan kan ik dus met behulp van deze knop de bureaudata inladen en worden die datasets die je hier dus aan de linkerkant ziet gevuld. Dit is het voorbeeld van zo'n gezipte folder die je toegestuurd krijgt met die GEF en XML bestanden. En ik wijs hier deze geodatabase toe. En als ik druk op save data gaat hij die boringen, even sonderingen, één voor één inlezen. En ik zal daar even op wachten. En hieronder kun je meevolgen wat er gebeurt. En als dat klaar is, dan kan ik het schermpje wegklikken. Zoals nu. En kan ik de data bekijken die er dus in zit. Dit is eigenlijk de locatie van de boring. Dus ik zou die wat meer zichtbaar willen hebben. Als ik ook naartoe zoom, dan kunnen we dat wat beter zien. En ze liggen hier in Groningen. Ja, er zijn voor de scene een aantal instellingen die je moet doen. Om ook die boringen onder de grond te kunnen bekijken. Maar ook bijvoorbeeld hoe. Oké. Ook bijvoorbeeld om deze data goed zichtbaar te hebben. Dus ik raad aan om deze knop aan te vinken, zodat de symbolen op een juiste grootte worden weergegeven. Zodat je ze ook kan zien. En ze niet mee in- en uitzoomen. Dus dit zijn blijkbaar de locaties van die boringen. Ik maak ze nog wel een beetje groter. Een van de instellingen die ik moet doen om ook onder de grond te kunnen kijken,
Dus als ik de ground selecteer hier, op het tabblad Appearance, heb hier de optie Navigate Underground. En dan kan ik met behulp van mijn muiswiel het beeld kantelen. En mijn voorkeur gaat ook altijd uit om deze surface color op no color te zetten. Zodat als ik de basiskaart transparant maak, dat ik ook echt er onderdoor kan kijken. Nou, op dit moment zien we nog niet zoveel, want die boringen, dus dat zijn eigenlijk deze puntdata, die zijn nog niet mooi gevisualiseerd, maar dat zijn in feite puntjes. Hij is nu nog aan het laden, zie ik. Maar de volgende stap is eigenlijk om deze laag de visualisatie mee te geven die dus in die symbology layer zit. Ik sleep even dit webinarbalkje weg. Dus ik blader naar de folder waarin ik die layerfile heb zitten. Dus ik heb een folderconnectie gemaakt en hierin zit deze layerfile. Ik druk op run. En we zien hier inderdaad dat nu die boringen deze 3D-visualisatie hebben gekregen. Ja, wat ook opvalt is dat als ik in- en uitzoom deze dus groter en kleiner worden. Ik vind dat een onwenselijke instelling, dus ik wil hem graag vastzetten. Zodat hij gewoon even groot blijft. Dus als ik de boringen zo wat dichterbij bekijk, ze zijn ingeladen. Dan kan ik ook informatie opvragen als je erop klikt. Dus dan wordt al de data uit het attribuut tabel dus er getoond. Maar wat ik ook nog zou kunnen doen is bijvoorbeeld een label meegeven. Zodat dat gewoon automatisch zichtbaar is. En ik kies voor de NEN-classificatie. Voor een label dat. Kijken. Deze en dan de plaatsing van het label. Kan ik ook nog aanpassen. De grootte. Ik wil hem bijvoorbeeld horizontaal. Nou ja, het is een voorbeeld van hoe je de data wat inzichtelijker krijgt. En ook hier kun je natuurlijk nog ontzettend veel instellingen doen om dat beter te maken. Wat je nog verder zou willen is dit resultaat delen met anderen via ArcGIS Online. En dan heb je nog één stap nodig. Daar is dus wel die 3D Analyst extensie voor benodigd, maar... Je kunt namelijk van deze 2D data, die het in feite nog is, kun je multipatches maken met de Layer 3D to Feature Class toe. Dus ik voeg hier deze BOE laag in. En ik klik op Run en dan wordt er dus een nieuwe dataset aangemaakt en aan mijn kaart toegevoegd. En die ziet er in feite precies hetzelfde uit, maar is dus 3D geometrie. En die kun je delen met het web. Dus op deze manier, share as web layer. Maar in het geval van heel veel boringen, dus veel 3D data, zou ik aanraden om er een scene layer package van te maken. En dat kan met de create 3D object scene layer package tool. Die je ook vervolgens met jouw content in ArcGIS Online kunt delen en op die manier kunt publiceren. Dat was wat ik wilde laten zien van de sonderingen. Dus ik switch weer even terug naar mijn presentatie. Dan zijn we aangekomen bij het geotopmodel. Nou, Maarten gaf net ook al een introductie hiervan. Maar ik dacht misschien goed om er even bij stil te staan nog. Van wat is dat nou eigenlijk, dat geotopmodel? Want we hebben het over de boringen en we hebben het over die voxels. En wat kan ik er nou mee? Ja, het geotopmodel is eigenlijk een 3D geologisch model.
waarin dus de opbouw van de ondergrondlagen inzichtelijk wordt gemaakt tot ongeveer 50 meter diep. En het bevat schattingen en voorspellingen. En dat is belangrijke informatie. Dus het is, ja, het blijft wel een voorspelling van wat er dus in de ondergrond zich afspeelt. En dat heeft ermee te maken dat het model gebaseerd is op die boormonsterbeschrijvingen. Dus dat zijn die boringen. En dat zijn echt daadwerkelijke resultaten van wat er zich op een bepaalde locatie bevindt. En vanuit die boormonsterbeschrijvingen is dus een model gemaakt van wat er dan dus op de plekken daaromheen zich afspeelt. En logischerwijs is de kwaliteit dus gerelateerd aan het aantal boringen dat plaatsvindt of op een bepaalde locatie is. Nou, we hebben dus twee soorten data in de geotop, dus de voxelbestanden en die boormonsterbeschrijvingen die je allebei kunt downloaden en kunt gebruiken in ArcGIS. Dus de eerste, de boringen. Het is eenzelfde slide als we net zagen bij die sonderingen. Dus ik heb hier aan de rechterkant overzicht van wat er allemaal in die how-to zit. Vergelijkbaar dus een instructiedocument, een toolbox om die boringen mee in te laden en een layer file voor de symbologie. In dit geval geldt ook, je hebt gewoon ArcGIS Pro, de basic versie is voldoende. Maar wil je het resultaat publiceren naar ArcGIS Online, heb je dus die 3D Analyst extensie nodig. Nou, deze data, dus de brondata die je van Geotop downloadt, dat zijn Excel bestanden van de boringen. Dus eentje met de lithoclasses en eentje met de lithostratigrafie. En met behulp van deze toolbox kun je die dus direct inlezen en in 3D visualiseren. Dus ik switch weer naar de browser, waar ik dat zal laten zien. Dus vanaf het begin, dus hier hebben we die how-to die je kunt downloaden. En zal die er even bijhalen. Er zit ook een pro-project in waar je dan gelijk mee aan de slag kan. Een toolbox die is belangrijk. En er zit voorbeelddata in waar je mee aan de slag kan. En de layer files die dus voor de symbologie zijn. Nou, die data, waar hou je die vandaan? Nou, dat is dus ook dus van het BRO-loket. Maar dit keer dus het kopje ondergrondmodellen waar je moet zijn. Hier kun je kiezen voor de geotop. En je ziet gelijk eigenlijk voor welk gedeelte van Nederland die op dit moment beschikbaar is. Namelijk het oranje gekleurde gebied. Het werkt hier anders dan bij die sonderingen. Want je kunt hier wel individuele boringen bekijken. Dus als ik hier op klik, kan ik ze hier zien. Maar ik kan ze niet zo selecteren en downloaden. Dus wat je wel kan doen, is de hele dataset downloaden met deze knop. En je kiest dan voor het BRO-model met documentatie. En dan wordt eigenlijk dat volledige model dus naar je toegestuurd per e-mail. En dan kun je zelf nog een selectie maken naderhand. Dus vanuit de Excel of vanuit ArcGIS Pro. Om dus alleen voor een bepaalde regio die boringen weer te geven. Ik zal nog even laten zien hoe dat eruit ziet. Dus dit zijn die drie Excel-bestanden waar je dus... Die je dan dus krijgt. Even kijken. Dus je ziet hier de waar het is in Nederland, de x- en y-coördinaat en de welke diepte het zich bevindt. En natuurlijk in de andere bestanden. Wordt dan informatie gegeven van wat voor soort grondsoort het is. En wordt hier bijvoorbeeld de lithoclasse weergegeven. Nou, dus hier deze Excel-bestanden, die kun je dus in ArcGIS Pro inladen. Met die toolbox. En ik zal die even toevoegen. Hier heb ik hem. En in die toolbox zit namelijk een model. En wat je kunt doen is hier twee keer op klikken om de tool te openen. Maar voor nu
is het ook wel goed om even te laten zien dat je ook het model kan bewerken. Of eigenlijk op een andere manier kan invullen. Nou, heeft er even geen zin in zo te zien. Dan doen we het via de... Via de tool. Die moet wel eventjes laden. Dat is eigenlijk zo'n groot model dat erachter zit. Wat ik zo meteen nog wel tevoorschijn tover. Die dus in feite allerlei stappen doorloopt. Van die, dus van zo'n Excel bestand naar een 3D gevisualiseerde boring gaat. Nou. Ik denk dat hij zo wel... eraan komt. Maar je weet het niet. Ja. Dit duurt wel heel lang. Ik ga denk ik even door naar het volgende onderdeel. En dan is hij zo meteen waarschijnlijk wel klaar. Even zien. Ja, stom. Nou ja, dan laat ik vast. Oké, nou kijk. Goed. Dan kan ik toch gelijk door. Wat je dus hier kan invullen is de verwijzing naar die boringen. Of eigenlijk daar die Excel-bestanden. Dus dat heb ik in dit geval al gedaan. De borehole, die litho-klasse en de litho-stratigrafie. En hier is het van belang om nog de goede benaming te geven. En ik haal ze even allemaal weg. Want hij moet wel naar de juiste database verwijzen. En dit duurt ook wel eventjes, maar ik wil jullie toch laten zien. Want de output van deze tool zijn eigenlijk 4 datasets. Dus de bovenste 2 zijn puntendatasets. En die andere 2 zijn dus een 3D gevisualiseerd. En dat is handig, want dan zie je dus bij de 1 zie je gelijk van waar het is. Maar ook dus onder de grond wat. Dus deze kan ik de naam geven BLP. Dan voegt hij hem als het goed is automatisch in mijn database. Die geef ik BSV, ja. Deze BL3D en die BS3D. Ja, ik moet gewoon even geduld hebben, maar dit komt als hij dan geladen is, dan kan ik op run drukken en dan. Dat is, Goed, ik ga denk ik even door naar het volgende onderdeel, want het duurt wel heel erg lang. Dat is zonde van de tijd. Ik ga verder met de voxels. De voxels zijn namelijk een nieuw datatype layer in ArcGIS Pro 2.6. En dat is heel gaaf, want dat soort bestanden die kun je heel goed combineren met andere geografische data. En voorheen hadden we wel een omweg dus om alsnog soort data in voxel-achtige visualisatie weer te geven. Dus met de how-to die we dus ook al een aantal jaar beschikbaar hadden. Maar nu kan je dus direct die native NetCDF bestanden inlezen. Nou, wat is een voxel nu? Dat is dus eigenlijk een volumetrische pixel. Dus oftewel een 3D pixel. En leende zich uitstekend voor het visualiseren van 3D volumes.
En het mooie is dat je naast een x, een y en een z dus ook een vierde component eraan kan toevoegen. Dus dat bijvoorbeeld de tijd. Nou, ArcGIS Pro biedt allerlei tools om deze data verder te onderzoeken. En je kunt dus slices maken, sections, isosurfaces bijvoorbeeld, om nog meer inzicht te krijgen. Nou, het is dus geschikt om hele grote hoeveelheden data in te lezen. En voorbeelden daarvan zijn de data van de atmosfeer, van de oceaan of van de ondergrond, zoals je linksonder ziet. Dat is het model van de geotop dus, van TNO. Naast deze nieuwe datatype wat dus nu ondersteund wordt, zijn er nieuwe tools beschikbaar om eigen voxel data te maken van je geostatistical analyses. Een voorbeeld daarvan zie je hier. En ik heb straks nog een kleine demo waarin ik ook een voorbeeld daarvan laat zien. Waarvan we de sonderingen... Eigenlijk van de sonderingen een voxelmodel hebben gemaakt. Nou, hier zien we weer de overzichtsslide waarvan ik je aanraad om er later op een later moment naar te kijken. Hier geldt ook dus van in die how-to zit een instructiedocument, een toolbox en een layerfile voor de symbologie. Het is zo voor voxels heb je ArcGIS Pro Advanced nodig om die te kunnen inlezen en gebruiken. En wil je publiceren naar ArcGIS Online? Wat voor de voxels op dit moment nog niet ondersteund wordt. Dan heb je dus die 3D Analyst extensie nodig. Ik zou aanraden om dit tutorial te volgen. Als je dus wilt publiceren naar ArcGIS Online. Want in feite kun je nu die native bestanden direct inlezen. Dus heb je die tutorial, zou je zeggen, niet meer nodig. Maar je hebt die dus nog wel nodig als je onder versie Pro 2.6 zit. En niet kunt publiceren naar ArcGIS Online. Het voxelmodel downloaden. Dat gebeurt eigenlijk vanaf de OpenDAP server van de DinoLoket op dit moment. Wat je moet doen is bepaalde de locatie waar je in geïnteresseerd bent. De x, de y en de z berekenen. Op deze manier die volgens de formule hier staat. En dan kun je dus op de website van de OpenDAP server, kun je hier die x en y op die manier allemaal invullen. En ik switch daarvoor weer eventjes naar de browser. We zien hier dan die how-to die je kunt downloaden hier. Dit is dan die website waar je het geotopmodel kunt downloaden. En ik zal naar ArcGIS Pro gaan om te laten zien hoe je dan die data eigenlijk inlaat. Dus ik heb hier een scene geopend. Vanaf Pro 2.6 kun je dus net CDF-bestanden direct inlezen. En dat doe je via... Hallo? Via de knop Add Data hier, maar je zult zien even aan het laden nog. Ja. Nou, wat ik anders doe. Want ik zie de bijl al hangen. Deze. Ik open even een ander project waarin ik dezelfde data klaar heb staan. Ik zal hem nog even uitzetten. Dan kan ik laten zien hoe je hem inlaat. Maar goed, hier bij Add Data zit dus vanaf Pro 2.6 de knop Add Multidimensional Voxel Layer. En als je hier bladert naar het NC-bestand, wat hier bijvoorbeeld een voorbeeld van is. En je drukt op oké, dan kun je dus per variabele die in die data zit, kun je kiezen of je hem continu of discreet wilt inladen. En dat heeft ermee te maken dus hoe je hem wilt visualiseren later.
Ik zou aanraden om eigenlijk alles op continu te zetten, behalve die literklasse en de literstratigrafie. Maar goed, ik heb hem nu al klaarstaan. En we zien hier dus dat Voxel-model, nou van in dit geval de vecht, wat sowieso verticale overdrijving heeft, omdat je dan de verschillen beter kunt zien. Want in feite zijn het maar 50 meter. En de kleur weergeeft de symbologie, of eigenlijk in dit geval de meest waarschijnlijke literklasse, dus welke grondsoort er op een bepaalde plek ligt. Dus geel zand en bruin veen. Je kunt deze symbologie ook nog aanpassen. Dus bijvoorbeeld voor kiezen om hem te visualiseren op kans op het voorkomen van klei. En dat ziet er dan heel anders uit. En deze kleuren kun je bijvoorbeeld ook aanpassen naar, op deze manier. En er zitten allemaal tools ook in ArcGIS Pro om dus dat model verder mee te onderzoeken. Ik zet hem weer eventjes op de meest waarschijnlijke literklasse. Je kunt namelijk de slice mogelijkheid door het model heen slicen. En zo dus de specifieke hoogte bekijken of diepte eigenlijk waarin je geïnteresseerd bent. Naast slices kun je ook sections maken. En dat ziet er dan eerder zo uit. Ja, ik zal ze nog even weghalen. dus bijvoorbeeld een verticale of een horizontale. En op die manier kun je dus ook nog de slices bewegen. En een beter... interactief eigenlijk, er zo doorheen slicen. Andere mogelijkheid is nog het maken van, of eigenlijk het gebruiken van de symbologie, van de mogelijkheid om dus, even kijken, dat zit niet hierin, zie ik al. Maar je kunt ook datafilters instellen als die dus continu is gevisualiseerd. Ik heb daar zo meteen nog een voorbeeld van. Als ik het voorbeeld laat zien van die sonderingen waarvan we Voxel hebben laten zien. Maar ik zal daar eerst nog even een inleidende slide bij doen. Het is namelijk dus met Pro 2.6 mogelijk om ook je eigen NetCDF bestanden te maken. En dat kan interessant zijn als je dus geostatistische analyses doet. Je hebt daarvoor nodig die twee tools die je hier bovenin ziet. Dus de Empirical Bayesian Kriging 3D tool. Daarmee kun je van bijvoorbeeld sonderingen een surface maken. Een soort van interpolatie tussen die punten. En vervolgens dus die output gebruiken als input voor het maken van je NetCDF bestand. En hier zien we op de afbeelding al die sonderingen. Met die Voxel op de achtergrond, maar ik heb ook het project openstaan. Dit zijn dus een voorbeeld van de geotechnische sonderingen in Nederland, waar de afstand tussen de boringen dus eigenlijk vrij klein is. En wat dus het geschikt maakt om er een interpolatie mee te doen. En ik heb die tool gerund, maar ik kan hem er even bij halen. Die Empirical Bayesian Kriging tool. Want wat je doet is in feite dus die sonderingen er als inputs invoeren. Je kunt nog aangeven welke value field je wilt gebruiken. Dus ik heb gekozen voor het wrijvingsgetal, omdat dat in dit geval wat zegt over, of eigenlijk het meeste zegt. En het resultaat daarvan zien we dus hier. Dus dit is de interpolatie van die sonderingen. En ik kan de basiskaart even uitdoen. En je kunt dan nog hiermee het verder analyseren. Maar interessant is dus dat je van dit bestand een voxel kan maken. En dat kan met die tool.
GA Layer 3D TrueNet CDF. En de output zien we dan hier. En als ik hem ontvouw, dan kunnen we ook zien wat die waarden dus betekenen. We kijken nu naar het wrijvingsgetal, waarbij de donkere kleur dus lage waarden zijn. En je kunt dus op deze manier gebruik maken van die tools waar ik het net ook over had. Dan kun je dus gebruik maken van die opties om de data te filteren en te zeggen van nou, ik wil eigenlijk alleen maar de waardes tussen 0 en 2 weergeven, die dus overeenkomen met zandige grondsoorten. Je kan dat ook juist andersom doen. Je zegt ik wil juist alleen de hogere waarden. En dan kun je dus het op deze manier bekijken en natuurlijk combineren met andere data. Dus bijvoorbeeld bovengrondse data of waar je project ook maar over gaat. Dus dat is wel heel gaaf. En natuurlijk heeft interpolatie, kun je ook je vraagtekens bij zetten. Maar het is in dit geval leuk om de mogelijkheid te verkennen. En op die manier gewoon je eigen conclusies daar wel mee te trekken. Ik heb nog één ding wat ik wil laten zien. En dat is de webscene. Dus eigenlijk de data die ik zojuist in ArcGIS Pro heb laten zien. Die kun je dus ook op het web plaatsen. En ik heb hier in die webscene ook de boringen staan die ik helaas net niet kon laten zien van de BRO. Maar die heb ik dus wel hier voor jullie. Dus dan zie je het resultaat van die boring van de geotop. Dus in dit geval gevisualiseerd op de stratigrafie. Maar er zit dus ook een layerfile bij om hem op de lithografie te visualiseren. Oh ja. En dit kun je dus mooi gebruiken in aanvulling met andere data. En dat is het mooie van die Living Atlas bijvoorbeeld. Dat je ook data van gewoon de omgeving kan toevoegen. Zoals de Wacht 3D. Maar natuurlijk ook je eigen data. Zoals bijvoorbeeld projectdata of andere ondergrondse data. En op deze manier, want dat is het eigenlijk de kracht van ArcGIS Online, kun je dus makkelijk met anderen delen. Door deze webscene met behulp van bookmarks. Dus ook bijvoorbeeld in een storymap te plaatsen zoals Maarten wat eerder had laten zien. En dat Voxel-model, dat zit hier dus ook in. Maar dat is dus eigenlijk gemaakt met die tutorial die wij aanbieden. Op dit moment is het dus helaas nog niet mogelijk om... ik zal ze even allemaal aanzetten. Om Voxel data direct te delen met het web, maar die mogelijkheid komt er wel in de toekomst. Maar op deze manier is het een visualisatie van kubussen. Zo moet je het zien in multipatch formaat. En hier kan je dezelfde trucs uithalen met die je van SceneViewer misschien al gewend bent. Dus de slicer en de mate tool en et cetera. Dat was wat ik wilde laten zien van het web. Dan heb ik nog wat slides om mee af te sluiten. Deze hebben we al gezien, maar het kan nooit kwaad. Waar vind je dit alles? Dus die how-to's zijn te vinden in de groep in ArcGIS Online. De link zit hieronder, wordt later met jullie gedeeld. En wat heb je er nu voor nodig om ermee aan de slag te gaan? Dus zoals ik al per onderdeel behandeld had, maar... In principe is ProBasic voldoende voor de sonderingen en de geotopboringen. Wil je aan de slag met voxels, dan heb je ProAdvanced nodig. Wil je publiceren naar het web, dan heb je de 3D Analyst extensie nodig. En wil je eigen voxels creëren, dus het laatste onderdeel wat ik liet zien, dan heb je de Geostatistical Analyst ook nodig. En wat betreft hardware, geeft Esri altijd een aanbeveling van de system requirements voor de verschillende pro-versies. Die kun je hier terugvinden.
En er is ook een tool online waarmee je kunt checken of jouw computer aan die eisen voldoet. Dan de roadmap. Er is een project geweest met de gemeente Papendrecht, waarbij de BRO een groot onderwerp was. En voor dat project is ook een how-to in de maak. En daarin wordt beschreven hoe alle data dus in 3D wordt gevisualiseerd en wordt gedeeld met ArcGIS Online. En die how-to komt binnenkort ook beschikbaar. Dus dan dat is ook zeker aan te raden om daar eens naar te kijken. Dan hebben we natuurlijk tranche 3 van de basisregistratie die ons te wachten staat binnenkort. Dus daar zullen we ook meer van horen. En ook wellicht actie op ondernemen als de vraag van jullie daar is. En dat is een mooi bruggetje naar de poll die ik zo meteen wil starten. Want we zijn natuurlijk heel erg geïnteresseerd in wat voor vragen er nog meer bij jullie spelen en wat wij daar voor rol in kunnen spelen. Ik heb hier nog de overzicht met wat links. En dan zou ik Femke vragen om de poll te starten. Dus jullie krijgen zo een vraag in beeld. Kan vraag 2 er al in? Nee. We zijn nog vol aan het stemmen. Oké, heel goed. Er zat een kleine vertraging, omdat veel mensen via het web kijken. We wachten nog even om iedereen de kans te geven. Er komen nog steeds votes binnen. Heel goed. Oké, ik ga hem bijna sluiten. Dus als er nog iemand een stem wil uitbrengen, dan is dit de laatste kans. Oké, ik ga hem sluiten. En ik zal op het scherm delen wat het resultaat is. Bij welke vraagstukken of diensten die jullie leveren, denkt u dat de BRO-data en modellen kunnen helpen? Kan je zien wat het resultaat is? Oké. Nee. Het is 64% is het hoogste voor klimaatadaptatie. Tweede plek civiele techniek met 61%. Energietransitie op 48%. En 43% stedelijke ontwikkeling. Oké. Hangt best wel veel samen. Toch klimaatadaptatie en civiele techniek die er nog wel net boven uitspringen. Dan ga ik deze poll sluiten. En de tweede vraag en ook tevens de laatste vraag aan jullie stellen. Met welke registratieobjecten wilt u zelf op korte termijn aan de slag? Er zit weer even een vertraging. Poll is wel verzonden. Ja, de eerste reacties komen binnen. De helft van de deelnemers heeft nu een reactie gegeven. Ik ga de poll sluiten, dus als u nog mee wilt doen, is dit het laatste moment. Oké, ik ga hem sluiten en ik zal het resultaat weer delen op het scherm.
75% voor bodem- en grondonderzoek. Daarna modellen Geotop, DGM en of Regis. Visualiseren in 3D. En als laatste grondwatermonitoring. Nou, interessant. Daar gaan we zeker later naar kijken wat we daarvoor voor jullie voor kunnen betekenen. Dankjewel, Femke, voor deze poll. Als ik kijk naar de tijd, zitten we wel precies op de tijd. Maar dat betekent dat er niet heel veel ruimte is meer voor vragen. Maar de vragen die gesteld zijn in de chat, daar komen we sowieso op terug. Dus ik wil jullie van harte bedanken sowieso voor jullie aanwezigheid en deelname. En mochten jullie dus nog andere vragen of suggesties hebben, laat het ons vooral weten. Je kunt ook een e-mail sturen naar mijn collega's Frank de Zoet en Maarten Welmers. Die zijn ook betrokken bij de BRO in Nederland en ArcGIS. Dus daar wil ik het dan graag bij laten. Bedankt Maarten voor jouw hulp vandaag. Femke ook. Graag gedaan.